viel het best wel een noffelijke dag. Vooral door de zinnen er wat meer bij kwam. En de meeste zinnen in in het watergebied in het westen en noordwesten van de provincie. Wel het meeste wetter van de morgen petit aantappen in de Westerheen, maar 34 mm, Jensum 33 en Grauw 28 en heel. We zetten op naar Joen en vannacht. Vanuit het westen maar staat er gewoon meer en meer bewolking. De lucht berint op een ei. En letter Joen en vooral vannacht buien met kans op tonger en soms flink wat wetter. Temperaturen vannacht 12, 13 graden. En de wind uit het noordoosten en het zuidoosten en die is zwak of matig, krijgt in ontreien. Dan morgen. Een dag maar eerst nog een paar buien, misschien wel tonger, maar verder komt de zin er ook wel bij. En we hebben het over een kille dag. Maar het zijn 16 graden, het droege waar vooral in de midden. En de wind uit west-zuidwest en die is matig en vrij krachtig. Zeggen we vooruit naar dat lange Pinksterweekend, dan komen we eerst tongens in. Maar een temperatuur, ik denk zo om bij de 18 of 19 graden heen. En we hebben tongens uur droegwaar. Vrijheid hebben we ik nog goed droegwaar, flink wat zinnen. Ik sta 18, misschien 19 graden. En zeggen we een sneeuw, dan hebben we buien, maar dat begint al in de nacht van vrijheid op een sneeuw. En dan hebben we het zo'n 17 graden. Maar de 2 Pinksterdagen, zet het nou droeg te verrinnen. We moeten morgen, maar wij even in het waarschuwen.